Calling Home from your Hotel Room in Tokyo. Een compositie die ik heb geschreven toen ik in Japan was op tour. En een heel herkenbaar gevoel voor mensen die ooit die reis hebben gemaakt. Het tijdsverschil zorgt al gauw toch voor heel speciale sferen. En vooral als je dan naar thuis belt, dan moet je wennen aan het idee dat je bijvoorbeeld 's avonds laat in een heel andere mood zit dan de mensen die bijvoorbeeld op dat moment in België de telefoon opnemen en die nog volop in het midden van een dag eigenlijk zijn. Ik heb dit stuk geconstrueerd rond het idee van het Shibuya-plein. Shibuya is zeer bekend in Tokio. Het is een plein waar ontzettend veel mensen rondlopen en waar op hetzelfde tijdstip mensen van alle kanten de straat kunnen oversteken. Dus we hebben niet alleen maar kruispunten of zebrapaden die recht door de straat overgaan, maar dus ook in een soort van kruis in een X-vorm. En die drukte heb ik proberen weer te geven in de 8e noten, die allemaal staccato worden gespeeld en met een zekere druk. Nu, dit is best wel lastig in het begin, want we moeten al die noten regelmatig zien te spelen en vooral, we hebben telkens een repetitienoot, in dit geval bijvoorbeeld van de mi. Een goede manier om dit te oefenen is namelijk om te denken dat je die mi uit de toets trekt en dus met de 2 duimen. Een andere beweging om die staccato mooi regelmatig te krijgen is de volgende oefening, namelijk we gaan met onze vinger, ik ga het even zo tonen, helemaal tot achteraan aan ons hand en we komen zo terug maar in een reflexbeweging. Tap, tap, tap. En dan krijg je eigenlijk dit. Dus in het begin komt hier geen pedaal bij te pas. We gaan beginnen bij het begin, dat wil zeggen, we doen 1 groepje en we wachten om het tweede groepje te spelen. Totdat dit helemaal regelmatig is. Traag in het begin. En dan een tijd iets sneller. De volgende stap is in groepjes van 2. Tot aan de volgende maat. Dus we spelen de la van de tweede maat er nog bij. De volgende groep. Dan krijgen we vanaf maat 13 de sol kruisen bij. En dan krijgen we een melodienoot. Vanaf maat 17 krijgen we een re die overgebonden is over 2 maten. En tegelijkertijd loopt de arpeggio door. Dus we krijgen eigenlijk dit. De staccato in de linkerhand vormt geen probleem. Kijk goed waar ik mijn duim zet. Hier. En dus mijn hand blijft daaronder. Maar dan de moeilijkheid is van die re in te houden, terwijl we toch een staccato spelen in de rechterhand. Denk aan die beweging van elke noot uit de toets te drukken. Dat helpt. Vanaf maat 37 gaat deze beweging over naar een vloeiende legato-boog over de 2 handen verspreid. We zien een portato-teken op de bovenste fa, op de bovenste noot. En in feite
gebeurt dat bijna vanzelf. Dus die krijgt een klein beetje de nadruk, maar het feit dat hij de hoogste noot is, krijgt hij bijna vanzelf een soort van nadruk. Dus we hoeven niet extra in de verf te zetten. Probeer hier erop te letten dat de overgang zo vloeiend mogelijk is en dat we geen verschil houden tussen de linker en de rechterhand. Een vaak voorkomende fout of een moeilijkheid is de volgende, dat dan bijvoorbeeld de linkerhand te zwaar wordt. Of dat hij op de laatste tel bijvoorbeeld niet regelmatig overneemt. Dan krijgen we dit. Dus probeer een mooie overgang te maken. Denk aan een balletje dat de hele tijd van links naar rechts gaat. Tekkete, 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 tekkete. Als we dat goed onder de knie hebben, dan komt de volgende uitdaging eraan, namelijk vanaf maat 61 krijgen we dus een nieuwe melodie, terwijl die vloeiende beweging overgaat naar een nieuw akkoord, maar een nieuwe melodie dus in de vorm van een octaaf. En dan krijgen we het volgende te zien. Probeer er goed voor te zorgen dat die fa en die mi, dat die melodie er mooi uitkomt. En ook al staat er dubbele forte bij de achtste noten, probeer ervoor te zorgen dat die qua dynamiek iets onder de melodie blijft. Zodat die melodie er mooi blijft uitkomen. Verder in het stuk hebben we nog één grote sprong die we goed moeten voorbereiden. En dan heb ik het over maat 93. Want we komen namelijk in maat 92 uit het akkoord van La. Dat ging maar net goed. Dus die sprong bereiden we voor zoals we alle sprongen eigenlijk goed instuderen. Dat wil zeggen, we spelen het akkoord van de maat ervoor. We houden de noten vast en we gaan naar de noot waar we naartoe moeten in de volgende maat, namelijk naar die sol, en dan pas spelen we. Dus nou eens. Als we dat goed hebben, kunnen we de volledige sprong wagen door in één keer door te spelen. Wie goed heeft geluisterd, merkte dat mijn twee laatste achtste noten van maat 92 nog niet helemaal regelmatig waren. Het gevaar bestaat dat we die te snel spelen omdat we die sprong willen hebben. Blijven gecontroleerd elke achtste spelen. Helemaal op het einde van het stuk hebben we nog 2 maten om de laatste arpeggio uit te laten bollen, namelijk